Ik ben Ton Lansbergen. We zitten hier in Egmond aan de Hoeve in Noord-Holland, dicht bij de kust. We staan hier voor de Topkuil. En we hebben een melkveebedrijf met 80 melkkoeien en 55 stuks jongvee. We gebruiken ongeveer 54 hectare land, waarvan 4 tot 7 hectare maïs staat. En dit afgelopen jaar hebben we ook 1 hectare bieten verbouwd. De koeien moeten altijd goed melk geven en dat doen ze ook meestal wel. Er zitten altijd een beetje tussen de 10.000 en 11.000 liter per jaar. Met passende gehaltes, een beetje 4,35 vet en 3,55 eiwit. De koeien gaan zo vroeg mogelijk naar buiten in het voorjaar, zeg maar rond 1 april. Dan doe ik in het voorjaar standweiden. Op een klein koppeltje jongvee na gaat ook vroeg in het voorjaar naar buiten, blijft het jongvee eigenlijk binnen. Tenminste, tot na de eerste snee. Dan gaat het jongvee wel naar buiten. Dus in het voorjaar maaien we al minimaal 35 hectare eerste snee. En die gaat op de grote kuil, noem ik dat altijd. In tweeën. Ik maai dan ook in tweeën. Er zijn veel boeren die maaien alles in één keer. Maar ik vind als je de helft doet, dan kun je het beter behappen. Dan kun je ook aandacht besteden aan het oogsten, zeg maar, schudden. Ik ben altijd wel een redelijk fanatiek schudder. En als het natuurlijk extreem hard droogt, dan moet je er wel mee uitkijken, anders wordt je gewas te droog. Maar ik denk dat wij gemiddeld zeker wel, zeg maar, ik noem dat wel een anderhalf keer schudden voordat het binnen wordt gehaald. Ik streef altijd naar 40-45% droge stof. Dus maar wel eigenlijk minimaal 40. En daar heb ik ook wel, ik vind dan ook wel dat de koeien dan toch beter doen. De loonwerker met gewone opperwagens haalt het binnen. En we zorgen wel dat we dan voldoende aanrijtrekkers hebben om het goed vast te rijden. Nee, deze loonwerker heeft geen haksel aan. Nee. Maar ik heb in het verleden wel met de hakseltrein, noem ik dat wel eens, gewerkt. Maar ging ook heel goed hoor. Maar die loonwerker had het wel vaak druk. En dan zat er soms wel eens een klein knikkie in het weer. Of dan zat er ergens iets een beetje tegen. En dan werd alle schema's weer verzet. En dat irriteerde mij wel eens wat. Dus toen, deze loonwerker wist ik dat hij meer tijd had. Ja, het is uiteraard wel iets minder kort als bij een hakselaar. Maar ik heb natuurlijk een voermengwagen. Ja, oké, toen merkte ik wel dat als ik hetzelfde gewas voor het voerrek wilde hebben, dan hetzelfde product, dan moest je wel iets langer mengen, dat wel. Nou, ik wil sowieso altijd een hoge productie per hectare, want ik ben ook altijd van, ik kijk zelf wanneer ik ga maaien en ik ben zeker niet de eerste hier bezig. Maar ondanks dat ik toch dat voorjaar in tweeën maai, er zit meest, zeg maar, maximaal 10 dagen verschil tussen, maar meestal is het ongeveer een week tussen de eerste en de tweede rondgang. Maar je kunt toch duidelijk al het verschil zien dat de eerste keer heb je een zwaarder en pittiger gewas. En de tweede keer is het vaak toch alweer iets meer een aardje erin en iets meer doorgegroeid. En ik maak een lasagnekuil, want ook mijn volledige tweede snee gaat er overheen. Maar totaal ligt er dus een kleine 50 hectare heel goed voer. Want de tweede snee is ook nagenoeg allemaal van schoon land gemaaid, zeg maar. Dus er zit geen rommel tussen, geen oude bossen en geen oud gras. En, nou ja, ik wil eigenlijk dus mijn melkkoeien kunnen voeden met die ene kuil het hele jaar, of het hele jaar, de hele winter. De sleepslang die pakt de hele huiskavel en dat is wel twee derde van het areaal, zeg maar. En die gaat wel tot 35 kuub. En met een mesttank, op wat voor manier dan ook met een mesttank, maar dan is het max 25, want dikke kan je uiteraard niet opkrijgen. De sleepslang mengt er wel water bij, ja. Ja, in het voorjaar strooi ik eigenlijk al heel lang ook, omdat dat bleek in dit gebied ook dat selenium toch wel een probleem was. Dus ik strooi eigenlijk altijd, het is geen kas, maar ja, dus kas, zwavel en selenium. Ik ben er toen mee begonnen en ik zag het gelijk in die kuilen. Fors hoger, anders komen wij niet aan de 50 en nu zitten we eigenlijk altijd tussen de 200 en 300 met seleniumgetal. Ik strooi meestal tussen de 250 en 275 kilo per hectare. Dat is mijn doel. En ik heb dit jaar, en dat lijkt wel ietsje effect gehad te hebben, dat hoorde ik een keer ergens, dat als je je stikstof toch ietsje later strooit, want al die vakplaten roepen altijd wel eerder, maar ietsje later, dus goed kijken naar wanneer je gaat maaien, dat is hier om en nabij 10 mei, maximaal 6 weken ervoor. En niet eerder. Meer eiwit in je gras te krijgen, ja. Het is niet dat ik anders laag zat hoor, de laatste jaren stijgt het eiwit in mijn kuil toch wel steeds iets, maar dit jaar was het eiwit duidelijk nog wel iets hoger.
En voor bij de tweede snee dan gaat de stikstofgift alweer flink omlaag. Dan zit je op 180 tot 200 kilo voor maaien. Ja, weiden gaan we duidelijk lager. Dan gaan we naar 100 kilo. Nee, ik doe eigenlijk heel weinig altijd. Greppelvrezen doen we om het jaar wel, maar dan natuurlijk liefst in de herfst. Want het is allemaal greppeltjesland hier. Nagenoeg alles is greppeltjesland. Rollen als het nodig is, maar dat is natuurlijk altijd weer alleen waar vee gelopen heeft in de herfst, waar als het te nat is. Dus we rollen wel iets. Slepen doe ik eigenlijk heel weinig. En ja, de walkantenvrees voor sloothijns wel eens wat weg te werken. Maar verder eigenlijk niet. Nee. Onkruid verdelgen. Als ik vind dat het te veel wordt op een perceel, dan bel ik de loonwerker. En dat kan ook in de zomer zijn. Dat hoeft niet per se in het voorjaar. Maar ik heb nu al gemerkt dat er wel door de droge zomer, bij mij althans, is er heel veel paardensla bijgekomen. En dus ik moet komend voorjaar wel tegen paardensla gaan spuiten. En de zuring is ook altijd wel in opkomst, zeg maar. Het is een gebied waar ook al wat paarden lopen. Er is best wel veel beheersland in de buurt. Dus de onkruidendruk van die kant blijft ook vrij hoog. Want bij mij kan het niet vandaan zaaien, daar krijg ik de kans niet voor. Maar belangrijk is toch ook wel, zeker later in het seizoen, en dat heb ik dit jaar vanaf dat het weer ging groeien ook veel gedaan, maaien, zeg ik altijd maar. Ook al staat er bijna niks, zo nu en dan gewoon zo'n perceel. Op een gegeven moment denk ik, er staat te veel voor de koeien, te veel om te bewijden. En dan gewoon hup, afmaaien, een paar dagen laten leggen, in de ronde balen draaien en dan is het perceel in ieder geval helemaal vers. Dus ik vind zelf het grasbestand ken ik goed bijhouden. Ik doe ook vrij weinig aan graslandvernieuwing eigenlijk, zonder dat ik aan teeltwisseling doe. Hè. Dat is meestal meer combinatie met mais. Nee, ja, ik ben een heel groot fan van BG11. Sowieso vind ik, er zitten meerdere mengsels in, maar dat hoeven niet heel veel mengsels te zijn. Maar ik vind vooral de bodemdichtheid heel belangrijk. Dus de bodem trekt heel snel dicht, hij groeit makkelijk dicht. En de productie vind ik toch heel goed. En ja, als je bodembezetting heel goed is, dan is je draagkracht heel goed. Dan heb je minder last van droogte. En dat gewas heb sowieso minder last van droogte, vind ik. En minder risico's aan het gewas. Wat ik net al zei, minder droogteschade, minder problemen. Dus ja, smakelijk. Ja, ik zie daar geen andere nog in de buurt komen. Ik ben niet iemand die massaal klaver. Ik heb in het verleden wel wat van gezien. Want er waren natuurlijk, ik denk dat het al, nou, er zijn al periodes al door dat boeren pionieren met klaver. Maar ik ken ook veehouders die hebben het dood laten spuiten. Dat klaver de overhand krijgt en dan krijg je dode koeien of dode pinken, dat is nog erger. Dan vreten ze alleen maar klaver. Ja, dan ben je gauw genezen, denk ik. Dus ik ben daar altijd nog een beetje voorzichtig in. Ja, ik denk ook wel eens die percelen op wat grotere afstand, waar ja, als je dan veel voeding moet brengen. En ik denk als je dan wat klaver bijzaait, omdat die klaver dan de stikstof bindt, ja, dat is op zich wel een goede gedachte. Ja. Maar ik wil geen risico's. Dus dat is eigenlijk de reden omdat klaver nog niet echt, niet echt meedraait nog. Ja, een sleufsilo van 9,40 meter breed, met muren natuurlijk, muren 1,50 meter hoog. En de kuil zelf is ongeveer 50 meter lang, waarvan inmiddels al een meter of 7 achteraf is. Die is al vervoerd. Ja, hij is ongeveer 2,40 meter hoog, denk ik zo'n beetje. Plastic en een dekzeil en autobanden. En een paar spanbanden met jerrycans. En ik denk zelf, we zetten ook wel eens wat ronde balen erop tegen, vooral voor de wind eigenlijk. Maar ik ben nog een beetje aan het oriënteren op ja, toch nog iets serieuzere afdekking. Maar ik wil er geen grond op, want ik ga dat er niet allemaal af staan spitten. En die kuil ligt ook één kant langs een schuur, dus ik kan er aan één kant ook niet bij. Dus je kan het machinaal ook wel vergeten, omdat, dus ik ga er geen grond op gooien. En dan moet het toch een andere oplossing worden. 10 kilo mais, zeg ik altijd. Zomer of winter, maakt niet uit. Dus ongeveer 10 kilo mais gaat er bij die koe in. Zomers dus ook, ja. Zomers voeren we eigenlijk twee keer op een dag met een AP-bakkie de mais voor de koeien. Na het melk even er langs rijden. En dat bevalt heel goed. Ja, ik ben wel een ruwvoervoerder eigenlijk, ja. Ja. Maar als je ruwvoer van een goede kwaliteit is, dan, dat heb ik al lang gemerkt, dan hoef je niet heel veel krachtvoer
En ik ken ook met die voermengwagen, er zit natuurlijk een weginrichting op. Ik kan heel goed kijken hoeveel erin gaat. En ja. ik zit dat heel vaak uit te rekenen. En ja, maar koeien vreten gewoon 16 kilo droge stof uit ruwvoeren 's winters. Dat red ik makkelijk. Dus ik heb er eigenlijk ook altijd wel één bijproduct bij, hoor. Dat wel. Om de smakelijkheid te verhogen en droge stofopname te verhogen wel.